Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Beterbaan.nl. I never worked a day in my life. I just lay back and let the big beat lead me. I never worked a day in my life. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. I just lay back and let the big beat lead me. Welkom bij wederom een aflevering van Clip en Klaar. Voor de vaste Clip en Klaar kijkers zal het geen verrassing zijn dat we deze week wederom een aflevering van Mai Tai hebben. Over twee weken hebben we de allerlaatste aflevering van Mai Tai Clip en Klaar. Althans wat betreft hun nieuwste DVD. Die hele aflevering over twee weken zal ook gaan over die nieuwste DVD. Maar in deze Clip en Klaar behandelen we nog een clip die we gemaakt hebben. En we behandelen nog een klein stukje van de DVD-presentatie. We hebben een clip mogen maken voor het prachtige liedje Mijn Eigen Wonder. En Mijn Eigen Wonder gaat over kleine babytjes. En in het geval van de dames van Martijn, althans in twee van de drie gevallen, gaat het zelfs over kleine babytjes als kleinkinderen. Zien die dames er eigenlijk nog goed uit, hè? Als ze al kleinkinderen hebben. Maar toch is het zo. Laten we gauw gaan kijken wat ze ervan gebakken hebben. Althans wat wij ervan gebakken hebben. Het is sowieso een prachtig liedje. En laten we eens kijken of wij van Clip en Klaar er een mooie clip bij hebben kunnen maken. Clip en Klaar goes wederom Mai Tai. I never worked a day in my life. Niet alleen een heel mooi muzikaal nummer, wat een soort slow salsa is. En waarvan wij het geluk hebben gehad dat we het nummer in ieder geval aan iemand hebben gegeven die net een kleine heeft gehad. En die zei, nou, ik krijg daar zo'n rillingen van. Ik vind dat zo geweldig. En dat hoor je ook heel goed bij het inzingen, dat de dames naarmate ze naar de tekst luisterden ook echt dat gingen zingen met dat gevoel. En ja, nou goed, voor mij ook zeker een, bij die top drie een favoriet. De titel van dit nummer is Mijn Eigen Wonder. Ja. Maar voor ieder van ons speciaal is dit onze baby. Ons kindje. Ja. En voor de generaties te komen. Het is eigenlijk een rode draad in het leven. Ja. Van ons zeker. Van ons, ja. En dan vind ik het wel leuk dat mijn jongste dochter dan tegen me zegt, mam, het mooiste liedje vind ik dat liedje van dat kindje. Ja, dat is te gek. Ja. En dat zit dat kleine hummeltje, zingt dat gewoon helemaal mee. Alsof het het dagelijks leven is dat ze dat liedje al de leven lang kent. Ja, dat is fantastisch. Mooi. Het nummer begint eigenlijk met een baby. Tja, en je kan natuurlijk niet meer verwachten dat ik een kleine baby heb. Toch? In principe niet. Maar het is toch mijn kindje. Ik heb ze, toen de baby kwam, een kaartje gestuurd dat ik blij ben met dit kleinkindje. Het is eruit hoor. Yes! Nou. De foto's hier tussenin zijn van de kinderen zelf van de dames en van de kleinkinderen van de dames. En, ja, ooit denk ik wel zo, het past niet helemaal bij elkaar. Als ik naar de hoes kijk, hoe de dames er nog uitzien en wat ze nog allemaal doen. Als ik naar Jetty kijk, die op zijn dooi gemak toch vanuit Duitsland naar elk optreden komt. In hotel slaapt, weer terug naar Duitsland, 4,5 uur in de trein zit. Dat altijd doet. Maatje die half Nederland rond zuist, want komt natuurlijk uit Rotterdam. Dus dat is ook weer wat moeilijker. Dan hebben we eentje die komt uit Brabant, dus dat is ook weer wat bij elkaar. Ja, petje af voor de dames en petje af voor hetgeen wat ze kunnen. En hier is ons eigen wonder. I never worked a day in my life. Jij, je bent het mooiste wat het leven me bracht. Je bent nog klein en je lijfje zo zacht. Het is nog maar pas, maar ik kan nooit meer zonder jou. Jij, je kwam bij mij, ik heb zo lang gewacht. Je bent nog meer dan ik ooit had verwacht. Je geeft me kracht, want ik verlangde zo naar jou. Je bent mijn eigen wonder.
zo lief en bijzonder. Mijn eigen creatie, een nieuwe generatie. Zal altijd van je houden, mijn hart toevertrouwen. Zal je altijd beschermen, zal er steeds voor je zijn. Heb ik te veel gezegd? Ik dacht het niet. Hè? Wat een prachtig liedje. En ja, al zeg ik het zelf, ik ben er wel trots op. We hebben echt wel een mooie clip erbij gemaakt. Maar, dan moet ik eerlijkheidshalve bekennen, dat als je een mooi liedje hebt, is het ook niet zo moeilijk om er een heel mooie clip bij te maken. Een mooi liedje is eigenlijk al meer dan de helft van het werk. Ik hoop dat je gewoon volgende week weer kijkt. Dan is er zeker een clip die dan klaar zal zijn. Ik wil alle mensen die op Hives zitten oproepen om vrienden met me te worden op Hives. erikdikheb.hives.nl. En als je dat te ingewikkeld vindt, doe je gewoon de zoekfunctie bij Hives. Erik met een C, dan kom je vanzelf bij mij terecht. Ik zie je dus gauw op Hives en anders sowieso volgende week weer hier bij Clip en Klaar. Kijk volgende week, want dan is er weer een clip die dan klaar zal zijn. Tot volgende week. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Beterbaan.nl.